en leuk dat je kijkt naar de nieuwe weekendvlog. Het is het weekend van begin februari. Mocht je mij niet kennen, ik ben Charlotte Hoever. In het dagelijks leven ben ik juf van groep 5-6. 2 dagen per week. En mijn vriend Sven is nu boven thuiswerken. Die verkoopt hondenbuggies. En daar in de box is Noah aan het spelen. En ik neem jullie dit weekend mee. Dit is de stand van zaken hier. Maar dat laat ik verder in een verhuisvlog zien. Dus de stoelen staan even hier. Noah die is lekker in de box aan het spelen. Ja! Ik ga zo meteen eventjes, als hij op bed ligt, leg ik de babyfoon even bij Sven. En dan loop ik heel eventjes... Nee, ik ga niet lopen. Het regent. Dan ga ik even met de auto naar de apotheek. Want Noah heeft koemelkallergie. En dat vermoeden had ik al vanaf het begin. En met vanaf het begin bedoel ik dat vermoeden al had toen hij nog geen 2 weken oud was. Dat kwam onder andere door mijn moeder. Die heeft daar ervaring mee met mij en mijn broertje. En uit die test was inderdaad naar voren gekomen dat Noah koemelkallergie heeft. Dat betekent dat we 6 maanden lang nu nog de Pepti gaan geven. Gelukkig krijgen wij het vergoed. Wat ik heel stom vind, is dat we het niet met terugwerkende kracht terugkrijgen. En aan de ene kant zegt Sven, ik snap het wel. Maar bij mij gaat dat er niet helemaal in. Ik roep al vanaf november dat Noah allergisch is voor koemelk. En uiteindelijk is het dus nu eind januari uit die test naar voren gekomen. Want voordat je die testen gedaan hebt, ben je ook weer een heel stuk verder. Maar dat betekent dat we al die tijd die potten gekocht hebben. Gelukkig heb ik 2 kijkers gehad die bussen hebben opgestuurd naar mij die ze over hadden. Super lief. Dat scheelde enorm in de kosten voor ons. Maar we krijgen dat dus niet terug met terugwerkende kracht. Want pas nu is er vastgesteld dat hij het heeft. En niet in november. Maar dan denk ik, ja, waarom moet het dan zo lang duren? Vanaf nu krijgen we het vergoed. Hij drinkt wel wat meer dan dat we vergoed krijgen. Dit is hoe ik de was ophang. Dit zijn Noah's truitjes. En ik heb dus deze hangertjes voor de shirtjes, maar deze haakjes heb ik voor de broekjes. Dus ik hang het gelijk al nat op deze manier. Dat als het droog is, dan pak ik het en dan hang ik het op deze kast. Ja, ik vind dat dus ideaal om op die manier te doen. Ik heb er nu weer even een was in gedaan. Als dat klaar is, gaat het bij de droger erbij en dan zet ik die aan. Want voor dat kleine beetje aanzetten ga ik nu niet doen. We gaan nu eerst wandelen. En op het moment dat we gewandeld hebben bij het streekbos, daarna kan ik de was even bij de droger doen. Wij hebben heerlijk gewandeld. En ik heb iets super leuks binnengekregen van Bloemon. Misschien ken je dat wel trouwens. Ik ga het gewoon even samen met jullie openmaken. We hebben trouwens dus net gewandeld in het streekbos. En dat vind ik dus echt heerlijk. Sven kwam er vanochtend mee en die zegt, laten we anders eventjes een ochtendwandeling gaan maken. En als er iets is waar ik van geniet, dan is het wel de natuur. Ik hou gewoon van bloemen en de natuur. Maar goed, laten we naar deze unboxing gaan. Weet je wat? Ik draai jullie om. Hier hebben wij een boeketje. Dit vind ik altijd zo leuk om te doen. Oh, dit is wel heel mooi hoor. Ik heb ervoor gekozen om het op mijn nachtkastje te zetten. Valentijnsdag komt eraan. Eigenlijk, waarom kun je niet als vrouw voor jezelf een bloemetje kopen? En dat kan voor Valentijnsdag zijn, maar dat kan ook een andere dag zijn. Als je nou van bloemen houdt, heb je ooit bloemen voor jezelf gekocht? En dat kunnen droogbloemen zijn, kan gewoon een mooie bos zijn. Nou ja, ik ben eigenlijk wel benieuwd. Laat even in de reacties weten of jij eigenlijk wel eens bloemen voor jezelf koopt of niet. Ik doe dat dus wel. En ik word daar dus echt heel erg blij van. En dan, ja, waarom zou je dat dan niet doen? Daar ben ik even benieuwd naar. Mocht je nou denken van, nou, ik wil dat ook wel eens voor mezelf doen, dan heb ik een kortingscode voor jullie kunnen regelen. Ik zou zeggen, doorbreek lekker dat taboe. Zie dit als de uitgelezen kans om dat wel een keertje aan jezelf cadeau te doen. Iets waar ik minder blij van word, maar wat wel moet gebeuren, is de was.
En deze kan nu in de droger. Wij zijn op weg naar het winkelcentrum. Want ik moet even een pakketje terugbrengen. En ik moet eventjes wat halen voor mijn nichtje. Want die is viert morgen de verjaardag in Utrecht. En ik heb een idee wat ik wil halen. Ik wil een boekje halen voor haar. Dus die ga ik nu heel even kopen. En Noah die zit daarachter. Sven is hier. En die blijven dan eventjes in de auto zitten. Loop ik even snel naar binnen. Noah is helemaal kapot. Die is echt super moe. En dan gaan we eerst naar Nookie. En daarna ga ik in mijn eentje naar Medina. We gaan lekker pizza bestellen. Wat ga jij eigenlijk eten vanavond? Ik denk dat het niet daar ver vandaan kan liggen. Ga je pizza bestellen? Misschien. Ja, nee, dus. Nee. Noah heeft zijn hele ritme omgegooid, jongens. Het is echt. Helemaal. Hij is al 2 weken midden in de nacht komt hij voor voeding. En ik weet dat heel veel mensen dat mega lang hebben. Maar voor ons is dat wel even schakelen. En precies nu ik ook weer een beetje moet gaan werken, dat ik denk: Noah, je deed het zo chill. Maar goed, ik hoop gewoon dat hij zijn ritme weer gaat omgooien. Nookie is jarig. Nou ja, wij gaan een nachtje weg, hè, Nookie en ik. Zeker, zeker. Ja, want Sven was laatst met vrienden een hele nacht. En ik vertelde dat aan Nook dat ik dat ook wel heel graag wil. En toen zei hij, nou, waarom doen we dat dan niet met z'n tweeën? Dus we gaan iets boeken waar we dan 's nachts zijn. Ineens ook, hè, komt hij 's nachts. Echt ineens. Ja. Hij sliep altijd door en ineens, sinds de opvang... Komt hij ineens 's nachts? Dat is toch raar? Puk heeft dat ook gehad, een hele tijd. En toen, nou ja, die sliep altijd prima. Het sliep gewoon door en door en door. En wij maar in onze handen klappen. En ja, wij ook. En toen was het een maand of 9. Ja. En toen ging ze ineens 4 keer per nacht werd ze wakker. Ja, nou ja, dat nu... Dat ik echt dacht, wat is dit nou weer? Hij nu is... slaapt ze weer door. Ja. Maar goed, Noah is nu 3 maanden en ineens al 2 weken bedenkt hij iedere keer. En de ene keer is het om 1:30 s'nachts en de andere keer is het om 5:00 s'nachts. Ja. Dus dat ritme overdag met die flesjes ligt er ook helemaal uit. Het is heel vervelend, hoor je dat? Hé, Puk. Puk, wat gaat mama nou doen? Ja, haren. Wat ga je maken? 2 knotjes, hè? En een beetje water in haar haar. Tadaa! Wat is dat nou? Hey, is dat Noah? Ja, dat is een baby. Dat is Charlotte. Deel 2 is binnen. Ik word hier zo blij van, hè? Kijk. Wat is er? Ja, dan moet je hem naar buiten laten. Ik ben mijn rozen aan het uitpakken. Denk aan die kortingscode, hè, jongens. Dat heb ik echt niet zomaar. Dus maak er gebruik van. Ik ben in de auto. Sven en Noah zijn thuis. Die hebben mannenavond. En ik ga voor het eerst even lekker de deur uit. Ik ben nu op de parkeerplaats bij Medin. En het regent heel hard. En ik heb geen paraplu meegenomen. Nou, ik ben bij Medin en ik wil even wat laten zien. Want ze heeft 2 hele mooie posters. Eigenlijk moet hier dan even het licht aan, Din. Ja. Hoe moet dat? Die zit verstopt. Kijk, voor de mensen die het niet weten. Dit is Medin daar. Altijd zo hoi. Kijk hoe mooi. Deze heeft zij. Dat vind ik dus heel vet. Die vind ik ook heel mysterieus, hoor. En wij hebben pizza besteld. Oh, ik heb zo'n trek. Pizza. Oeh. Begin maar lekker. Ik ga nog even plassen. Ah, lekker. Mooi. Din, kom. Ja. Ik heb het de gulp dicht door. Oh, deze ijs is zo goed. Een quattro stagioni. Oh, ik vind kaas lekker. Nee, ik moet over mijn nek van die blauwe aderkaas. Medin wil alles laten zien. Oh. Allemaal goud en zilver. Oh, ik ben echt heel jaloers op dit. Straks komen ze bij me inbreken deze. Voor allemaal goud en zilver. Waar heb je dit allemaal vandaan? Het meeste van AliExpress. Oh, heb je hier niet nog het linkje van? Van deze? Dit is bijzonder. Die dan ook. Ja, hier weer een linkje van. Prachtig. Hey, tegenwoordig zit er een functie op AliExpress. Dan kan je een foto maken. Foto? Ja. En dan komen er allemaal linkjes in beeld.
Oh. Kijk, mijn lievelings ook in het zilver. Ja, snap ik. Dan hebben we hier zwart. Oh, hou op met me. Zwart? Din, waar heb je die bakjes vandaan? Action. Niet. Ja. Het is van fluweel. Ja. Oh, waar heb je deze vandaan? Primark. Hé, maar die mag je wel hebben. Nee joh, ben je gek? Nee, ik heb ze nooit in. Echt niet? Nee, die mag je wel hebben. Ik heb draag dat nooit. Oh, dit vind ik zo vet, hè. Met zo'n grote trui. Ja, dat is een van mijn lievelings ook. Ja, die. Dat snap ik. Ik heb er ook drie van. Drie... drie paar, omdat je bang... Laat even weten, heb je ook drie paar van dezelfde oorbellen omdat je bang bent dat als het kapot sneuvelen. Gaat? Nee, ja. Echt serieus? Je hebt gewoon drie paar. Als dat sneuvelt, ja. En dit, deze. Oh, ja, tof hè? Waar heb je die vandaan? Ali. Nee. Daar heb ik misschien ook wel een linkje nog van. Oké, luister. Daarna hou ik op over oorbellen. En dan zie je me op zondagochtend weer. Deze vind ik fantastisch, ja? Oké, let op. Je hebt een AliExpress. Home. Ga je naar home. Waar ga je dan naartoe? Naar het fototoestelletje. Tot zondag. Druk meteen op het hartje. Goedemorgen. Wij gaan naar Utrecht. We gaan op visite bij opa. Vakantie opa. En daarna gaan we op verjaardag bij mijn nichtje. Ja. Zegt u, dan moet je te lachen. Hey Pipi. Eigenlijk heet Pipi toch Swieber? Swiepie. Swiepie. Wie heeft die naam bedacht, Swiepie? Nou, dat werd Swieber, Swiepie en toen Piepie. Ja, het was Swieber omdat... Maar heeft Tamara dat bedacht, of? Nee. Ja? Ik heb Piepie bedacht en denk jij. Ja, Piepie, maar wie heeft Swiebertje bedacht? De andere kat heette Saartje. Saartje en Swiebertje. Ja. Oh, oké. Oh, hij is heel moe. Ja, we zijn hier al even, maar Noah valt bijna in slaap. Dus wij gaan nu weer richting de auto en dan gaan we op verjaardag. Hoe lang is het rijden? 10 minuten. 10 minuten, maar we kunnen daar vanaf 2 uur terecht. Het is nu 2:30. Ja. Hey Noah, zit je lekker? En na die verjaardag moeten wij ook nog boodschappen doen. Ja. En daarna ga ik de overdracht lezen van mijn collega. Dan ga ik, als hij op bed ligt, ga ik morgen voorbereiden, want dan moet ik weer werken. En dan gaat de week weer beginnen. Wij zijn thuis en Sven heeft net een ovenschotel gemaakt met witlof. Die zit in de oven. En ik ga eventjes zijn tasje inpakken. Deze krijgt hij altijd mee naar de opvang. Deze is van de Action trouwens. Maar ik heb van die naamstickertjes, zodat duidelijk is dat hier wel echt poeder in zit voor Noah, want hij zit natuurlijk aan de Pepti. Ik ga dus eventjes wat torentjes maken en die doe ik hier alvast in. Weet jij of ze nog reservekleding hebben van hem? Nee hè? Ik doe voor de zekerheid wel even wat erbij. Wij gaan eten. Dan ga ik de overdracht lezen van mijn duo-collega om me klaar te maken voor morgen. En morgenochtend ben ik ook gewoon op tijd op mijn werk om ook, nou ja, dat soort dingen op te pakken. Maar ik vind het wel fijn om nu alvast even iets te lezen, dat ik er niet helemaal blanco in kom morgen. Ik hoop dat jullie dit een hele leuke weekendvlog vonden. Vergeet die beschrijving niet te checken met de codes. Heel erg bedankt voor het kijken en tot de volgende keer. Doei!